indienen wederom ter bestemde plekken. Dat is DNA en regering samen met u. Dat wordt dat u tamarammating bent u allen met meer, dus u plus, bent u morgenochtend aan de heilige weg en u bent allen gekleed in uw werkuniform. Soldaten, ik wil uniform. Scouten, ik wil uniform. Verpleegkundigen, ik wil uniform. Onderwijzers, heb jouw uniform, ik kan je niet, Ja, laten ze weten. Ja, laten we de buitenwereld wijzen wie daar is. Dat naar daadwerkelijk aan werkende klasse. Zodoende kunnen we ook dagelijks zien, zomaar naar de infiltrant. Zomaar ook wat je broer in het systeem. Dus even kun je niet uniform. Dan kunnen we daarna gelijk zien dat, je wordt dat thuis, dan komt je te lekker, dan komt je aan je. Dan kan je juku aan je zo. Ja, hebben we die afspraak mensen? Morgen 9 uur, heilige weg, uniform gekleed. En dan gaan we die motie. Ja, dus nogmaals, morgenochtend 9 uur, 09.00 uur VM, voor de middag, gaan we allen verzamelen. Aan de heilige weg in uniform en dan gaan we de motie die is voortgevloeid uit deze vergadering zo met dat idee dat we bieden aanbaga dat we leggen maar uit dat gelukkig nog een voorstel dan gaan ze je komen de man dat disieren dus je hebt trouwenswerk dat is duidelijk dat we dat hier hebben afgesproken. Bent u daarmee content? Met meer, met meer. Dan zijn wij. Ja, dan gaan we niet langer afhouden. Ik vind Gwauroko, Baka Gwauroko. Ik vind Gwauso, dat is Gwauso. Maar dan gaan we naar president en gaan we in Dondon Broeha. U verstaan mij, thank you for coming. En ik zie u morgen allen terug. Zijn we stil? Zijn we stil? Ik ga proberen meneer Eyck te interviewen. Ja, als we hier staan, dan zien we iedereen. Zo, voor de duidelijkheid. Ja, komen we erbij? Ja. Ja, we gaan even voor de duidelijkheid vragen wat er voor morgen is afgesproken. Ready? Yes. Ja, oké, er komen nog meer collega's. Laten we even op ze wachten. Ja. Ready? Yes. Juist. Zo, meneer Eyck, als u ons nog eens een keertje duidelijk maakt wat er hier geweest is vandaag? Nou, wij hebben in het weekend, aan de hand van de motie die wij hadden ingediend, hebben wij in het weekend gesprekken gevoerd met de regering. Aan de hand daarvan is er een voorstel vanuit de regering gekomen. En natuurlijk, zoals het in een goede vakvereniging betaamt, moet je de voorstellen eerst voorleggen aan de vergadering, de ALV, omdat jij zelf geen besluiten mag nemen. Wij hebben dus daarom gezegd dat wij vanmorgen hier een ALV hebben van de gezamenlijke vakbonden. We hebben al de leden opgeroepen. En we hebben dus het voorstel op tafel gelegd. Dat hebben we dus puntsgewijs gedaan en vervolgens ook puntsgewijs in stemming gebracht. En met name het gedeelte van dat van de BTW-heffing op brandstof. Dat de mensen het er niet mee eens zijn dat dat niet kan worden uitgevoerd zoals wij dat hebben geëist. En van daaruit is dus wederom een motie uitgerold vandaag. Die wij morgen wederom moeten gaan indienen bij zowel de regering als de assemblee. Weliswaar hebben wij voor vanmiddag een vergadering op stapel met de Nationale Assemblee.
omtrent de motie die wij hadden ingediend. Dus morgen gaan jullie weer in protestmars naar de Nationale Assemblée? Nou, ik noem het eigenlijk geen protestmars. Het is de vergadering die wij verplaatsen naar daar. En dan gaan we met de leden de motie wederom indienen. Dus het is nog geen protestmars. Het kan misschien wel zo worden geïnterpreteerd. Maar het is de vergadering die zelf de motie gaat indienen bij de assemblee en de president. Ja, meneer Eik, jullie hebben ook een brief geschreven naar de president. Heeft hij inmiddels gereageerd op die brief? Oké. Jullie hebben een brief voor de president geschreven naast de motie. Heeft hij inmiddels gereageerd op die brief? Nee, we hebben geen brief geschreven. Open brief. Ingediend. En aan de hand daarvan hebben ze ons dus uitgenodigd in het weekend. We hebben zaterdag gesproken met de president. En met een delegatie onder leiding van meneer, de minister van Financiën, meneer Raghubar Singh. Dat was zaterdagavond. En zaterdagochtend hebben we gesproken met de president. Kunt u even voor ons herhalen wat de voorstellen van de regering zijn waarop er gestemd is vandaag? In grote lijnen komt het erop neer dat de regering heeft gezegd dat zij in elk geval de heffing van de BTW, de gewijzigde BTW-wet, dat ze dat niet kunnen aanhouden omdat ze dan anders in gevaar komen met het uitbetalen van lonen, pensioenen, toelages, etc. Dus daaraan kunnen ze niet voldoen. Daarnaast hebben ze dus wel aangegeven dat zij wel kunnen meegaan met het niet heffen van die BTW-heffing op de nutsvoorzieningen en kookgas voor een periode van 5 tot 6 maanden, maximaal tot juni 2024. In elk geval de periode dat wij in onderhandeling zullen zijn met de Nationale Assemblée om te komen tot een complete revisie van die gewijzigde wet BTW. Verder dat van de belastingsgever dat per 1 januari 2024 de belastingsgever zullen worden aangepast. Dat voordeel zou moeten opleveren. En dat de mensen die daaronder vallen natuurlijk, die in feite geen voordeel zullen hebben daarvan, dat er voorzieningen zullen worden getroffen voor die mensen. Dat is in grote lijnen het voorstel van de regering. Meneer Eik, laat zeggen, u dient de motie morgen in en de regering nog steeds dan niet te veel eraan kan doen. Dus met betrekking tot olie, brandstof. Wat zijn de volgende stappen dat de vakbonden of de CLO zal ondernemen? CLO? Hoe bedoelt u CLO? De gezamenlijke vakbonden. Ja? Natuurlijk zal dat afhangen van wat de leden beslissen. Toch, wij van deze gezamenlijke vakbonden. En ik zie namens de politiebond daarop enorm toe. En dat is dat wij werkelijk rekening houden met de beginselen van een vakvereniging. En dat is dus dat de ALV beslist. Wij gaan niet als bestuurders over de hoofden van de leden beslissingen nemen. Nee, dat doen wij niet. Dus aan de hand van wat de leden zullen beslissen nadat wij het hebben ingediend. En eventueel een uitnodiging wederom van de zijde van de regering. Van daaruit zal natuurlijk worden beslist wat er verder gaat gebeuren. En als je kijkt naar de opkomst, meneer Eik, bent u tevreden? Ja, heel tevreden. De mensen hebben gehoor gegeven. Maar natuurlijk, u moet wel weten, we zijn nog niet begonnen echt met acties. Toch? Dit zijn nog steeds vergaderingen waarmee we bezig zijn. Wanneer wij vergaderen, dan geef je natuurlijk wel dispensatie aan bepaalde afdelingen. Omdat je sowieso weet van, je kan niet iedereen hier op die vergadering hebben. Maar wanneer het komt op het punt, op het moment dat wij daadwerkelijk acties zullen voeren, toch? En dat zijn een verschillende manieren natuurlijk, dan zal je op een bepaald moment moeten opschalen. En dan zullen ze wel het verschil merken. Ik merk ook dat er studenten ook aanwezig zijn op het terrein. Welk gevoel geeft dat u? Wie? Studenten zijn ook op het terrein. Welk gevoel krijgt u daarbij? Studenten. Kijkt u, het zijn niet alleen studenten. Je hebt ook mensen van andere... Of mensen die niet zijn aangesloten bij een van de vakbonden. Maar het zijn ook werkers. Maar de studenten ook. Ze hebben ook ouders die werken. En ze het voelen ook natuurlijk voor die ouders. Toch? Dus... Ze weten wat de situatie is, ze weten waaronder hun ouders gebukt gaan. De overige mensen die niet zijn aangesloten, maar ook werkers zijn. En ook al ben je geen werker, toch, je doet een tjehossel hier en daar, trouwens, dat ben je ook werker. Maar ik bedoel, als je geen vaste job hebt, je doet een job hier en daar. Ook al ben je een broskotter, je maaien voor mensen. Je moet die olie gaan kopen. Toch? Je moet bij benzine naar pomp, je voelt het, dus iedereen voelt het. Toch? In Suriname hebben we tegenwoordig geen middenklasse meer. We hebben alleen maar de rijken en we hebben de armen. De rijken die voelen het niet. Het zijn de armen en het zijn de armen die hier komen. Toch? Dus ik begrijp helemaal dat er ook studenten hier zullen zijn. Ik begrijp ook dat er andere mensen hier zullen zijn. En we heten ze natuurlijk ook allemaal welkom.
meneer Eik, zoals u daarnet aangaf, is er morgen om 9 uur weer een bijeenkomst waar, de mensen een motie zullen indienen. Dat wil zeggen dat de scholen dan nog lang niet open gaan. In elk geval hebben wij hier, ik zal niet zeggen lang, dat zijn uw woorden, maar in elk geval morgen, voor die meeting van morgen, hebben wij de Vals ook bij ons. We weten allemaal dat BVL als niet meedoet. Maar ik kan u wel zeggen dat een aantal van de leden van BVL als zich hebben uitgeschreven bij BVL als. En dat ze zich hebben aangesloten bij de Vals. En als de Vals die oproep doet dat ze ook daar moeten zijn, dan zullen ze daar zijn. En ik heb begrepen dat de Vals nu volgens mij meer dan 5000 leden al heeft. Dan begreep u dat 5000 onderwijsgevenden niet op school zullen zijn. Snapt u? En tot slot, meneer Eik, de minister van Jeugdzorg, als we praten over de politiebond, heeft een bepaalde garantie uitgesproken. Heeft dat een goed gevoel? Heeft dat een goed gevoel? Nou, ik zou niet zeggen dat het me een goed gevoel gaf. Deze Eik, wanneer deze Eik dingen zegt, weet hij wat hij zegt. Je zult mij nooit betrappen op zaken die in feite niet gezegd moeten worden. Toch? De wijze hoe ik het zeg, is in elk geval nooit bedoeld om wie dan ook in discrediet te brengen of op te roepen tot ongehoorzaamheid of wat dan ook. Nee, ik heb daarom ook toen uitgelegd wat ik heb bedoeld. Daarover zullen we dus niet meer praten. In elk geval duidelijk dat het niet anders was bedoeld. En er zijn daarnaast ook wettelijke regelingen en daar praat ik over internationale verdragen en conventies. Ik praat over de grondwet, ik praat over het burgerlijk wetboek, ik praat over de wet vrijheid van vakvereniging. Waarin duidelijke bepalingen zijn opgenomen dat wanneer bondsvoorzitters of bondsbestuursleden, shopstewards, leden van een vakbond of vakvereniging, wanneer ze in vergadering zijn, wanneer ze bezig zijn met vakbondsactiviteiten, dat de werkgever zich moet onthouden van discriminerende en rancunieuze maatregelen. Dat staat duidelijk in de wet en wanneer we weten dat wet is en dat geldt voor ieder, dan geldt het ook voor de regering. Dat geldt ook voor de minister van Justitie en Politie. Dus het gaat niet erom dat ik me goed voel met de uitspraak van de minister. Ik weet dat zij mij hier in deze case niet konden beginnen. Toch, je moet het niet gaan vergelijken bijvoorbeeld met die case van Gentle Hellings. Toch? Daarnaast gelaten of ze daadwerkelijk bepaalde dingen hebben gedaan of niet. Toch? Maar het feit dat zij, die waren niet bezig met vakbondsactiviteiten. En dat is het immense verschil. Die uitspraak van mij was gedaan bij een vakbondsactiviteit. En dan ben ik beschermd door die wet. Toch natuurlijk ga je geen strafbare feiten plegen onder het mom van vakbondsactiviteiten. Toch? Maar ik heb ook begrepen dat men aanstoeter had genomen dat politiemensen op die kruising daar stonden. Toch? Het is vaker voorgekomen dat mensen straten hebben geblokt en niets is gedaan. Toen de andere veiligheidsbonden daar ook een actie hadden. Toch? Waarbij ze diezelfde kruising hebben afgesloten. Is er ook niet opgetreden tegen hun. Waarom speciaal Eik? Toch? En dat indiceert duidelijk die rancune tegen Eik of tegen een andere bestuursleden van de politiebond. Toch? Wanneer je maatregelen treft als regering, er zijn behoorlijkheidsvereisten toch, waaraan ze zich ook moeten houden. Toch? En behalve die wettelijke regeling zijn er ook andere behoorlijkheidsvereisten. Toch? Je kan niet rancuneus zijn en selectief daarbij ook zijn. Toch? Dus kort gezegd dat ik me gerustgesteld voel, het gaat niet eens daarom. Het gaat erom in elk geval dat ik weet dat ik beschermd ben door die wet. En dat in dit geval, want ik heb niets verkeerd gedaan, dat ik best kennend ben. Wat meneer Eik voor de presidentie? Zullen we dat erop mee doen van de politie? Wij hebben naast deze actie heeft de politiebond ook een eigen ALV gehouden voor onze eigen problemen. En dan gaat het om problemen die al lange tijd zijn opgestapeld en waar was afgesproken dat men die zaken zou aanpakken. Die zaken zijn nooit aangepakt en er is daarover ook een motie aangenomen en een besluit genomen waarin is duidelijk gezegd dat wij niet meedoen aan die parade omdat simpelweg de randvoorwaarden ontbreken. Het hele jaar door is er geen politieuniform, toch? Het hele jaar door is er geen politieuniform en plotseling op een gegeven moment wanneer er parade moet zijn, is er plotseling uniform. Dat zien we jaar in jaar uit. Ja? Dus wij hebben gezegd wij gaan niet meedoen en de vooroefeningen die er waren, hebben wij ook al ervoor gezorgd dat zodra er een vooroefening is, dat wij een vergadering houden met de leden. Toch? We gaan niet vooroefenen, we gaan niet meedoen aan die parade. We moeten nu echt wel even duidelijk zeggen van uno kan doen mee naar een fisti prodo. If san no de, asan no de. Niet wanneer op het moment dat er iets is, dat plotseling de jacon aan want te zijn. Nee. Maar
maar van 9 uur heilig weg. Ja, maar van 9 uur heilig weg. En van die politie, dus geen muziekkapel en geen marcheren? Alle leden van de Surinaamse politiebond zijn opgeroepen om wanneer er vooroefeningen zijn, dat ze bij de vergadering van de politiebond moeten komen. Yes? Okay. Ik heb een horen praten over de heer Nikisaka.